heel goeie. Het is die Njontje Maaien. Welkom bij Bient Miljoen. Elske de Wal, zij maakt het haar sterk voor Kika en had mij de 3 J's voor een singeltje maken. Annette Reiling wint het in Nepal en de schrik zit er nog goed bij haar in, na de aardbevings. En journalisten en songfestivalwatcher afgeboven, die weet wat treintje zak kwart voor de hele finale mooi maakt. Ja, er zijn natuurlijk nog de beelden van de oefeningen en alle hier. Hè? Ja. Hey, Doe heeft zelf Perilien de West op het Songfestival bij Glennis Grace als PR-dame. Dus Doe wist hoe die spanning is. Nou, daar praten we aan zo even over. Maar nou, hoe treintje, dat wil we toch wel weten. Ja, het wordt heel spannend. Ze had vandaag net slipt. De boekmakers zijn net enthousiast. En ik twijfel ik heel bord. Maar ze zitten te klooien ik met het decolleté en mijn pak. Ja, toch? het wordt geen decolleté. Nee, het wordt geen Dus decolleté? rustig zitten, Bleu. Het wordt geen decolleté. Oké. Nee, het wordt een heel grut pak. Nou, maar we zitten dus met 3 vrouwen aan tafel. Dat heeft een mening hoe jou, denk ik wel een mening hoe lid we er aanstaan lekker zien. Lekker rollen het Songfestival, hartstikke leuk toch? Ja, maar een televisieuitsturing op NPO 1 wordt Mandy of Monty, moet ik zeggen, aandacht vragen voor kanker bij Ben. En speciaal hiervoor hadden 3 J's haar nummer Je vecht nooit alleen opnieuw opname. En dat dienen ze deze keer net maar zien trein. Maar ze vregen de help van jongeressen Sherma Rouse en uw eigen Elske de Wal. Stil maar lief, je piekert want het wil maar niet. Ga waar de wind je vleugels smeert, ontstijg je verdriet. En je vraagt wie dan de aarde draagt. Kijk naar de zon, de bronzen steen. Je was nooit alleen. Ja, het veske maar de 3 J's. Maar dan zie je ook al die banden voorbij komen. Hè? Dat is wel, liep het mij wel heel pijnlijk. Ja, ik vond wij binnen natuurlijk de studio indoken en die beelden we dan zitten van u als wij in de studio aan het binnen. En dan letters juist de beelden van de band eronder. En toen moest ik wel even een paar keer schrikken, dat ik dacht, ja. Ja, en Dat dat is- veske, dat is speciaal bewerkt hiervoor. Ja, Moest je toch lang nooit denken? Doet ze die vregen als muzikaal ambassadeur? nee, geen tel. Nee, ik denk dat iedereen het erin is dat een band net ziek te wezen. En volwassenen natuurlijk ook net, maar een band moet gewoon boatje kennen. En was het eigenlijk ook in de clipjes, de band binnen kon boatje, maar ze ben ziek en dat jet net. Ja, Dus, dat is zelf ook bij hem, hè? Maakt ja. het dan extra heftig? Nou, ik vond het dan altijd wel dan, sinds mensen, ja, dat wist het pas echt als het dan zelf band is en dan is het volle heftiger. Hè? En het is natuurlijk net zoals het zelf geen band has, dat dit hij net record. Want het jet gewoon net was nou just. Maar natuurlijk, je denkt, ik kon in een eigen zoontje en dit denkt, ja, dat moet gewoon net. Dan moeten we gewoon zo volle mogelijke help voor komen om dat te komen. Ja, want morgen is een speciale joen daarvoor. Ja. En dan is dit ook heel belangrijk. Want wat doe je als muzikaal ambassadeur? Nou, er wordt al jaren wordt er een noemer opgenomen en het is eigenlijk, denk ik, de muzikale vertaling naar het gevoel wat mensen erbij hebben. En dit hier is het noemer heel hoopvol. Je vecht nooit alleen. Ik ben er voor die en ik zal die er wel doorheen helpen. En dat vind ik heel mooi. En dat is juist ook in de clip, dat het een hele hoopvolle clip is. De bandjes ben dus juist, ondanks dat het feels, de sferen dat feels, dat het gewoon een hele opgave is. Niet alleen nog voor de band, maar ook vooral voor de ouders natuurlijk. Dus juist wel dat er hoop zit in het noemer. En dat is de bedoeling van muziek. Dat de boodschap net alleen nog oorbracht wordt met woorden, maar ook met muziek. Ja. En dat hopen we te doen. Ja, alles voor het goede doel. Nou, dat sluit ik heel mooi aan op het verhaal van Nepal. Wat jou aan vertellen ze. Ja, je komt uit een hele oren verhaal Ja. even. Hè? Maar had je dit dan zeggen? En vergelijk je met Nepal? Nou, het is niet te vergelijken, denk ik. Ja, Dat, weet ik niet, misschien ik wel. ja. Want het is, Ja, denk want het ik, is allemaal... ja, als de meisjes die hun huis kwijt binnen en die het alles kwijt binnen Ja. wat ze hier, dat jet echt net. Nee. Dus dat is Nee, maar dezelfde daar ben ik helemaal met je emotie, eens, hoor, denk ja. ik. Ja. Ja, het is daar ook onvoorstelbaar. Heel Ja. veel kinderen zijn overleden. Ja. In ons dorp een moeder en Ja. een dochter Ja. van 6. En dan zie je andere kinderen.
die komen de volgende dag langs dat huis en dat meisje is er niet meer. Nee, dat is ja, vreselijk. Verschrikkelijk. ja. Nou, dat maakt je ook. Maar dat is een stuk in de muziek vooral, hè, als PR-dame vooral. Ja. Wat is de kracht eigenlijk van muziek? Had je dat loslitten op site zoals Ja, Kika? ik denk dat het vooral de woorden die dan ineens op muziek komen, dat komt op zo'n oren manier bij meesten binnen. De kist zin niet zeggen van wat vind ik die leef. Maar als er een heel mooi muziekje onder zet, dan kreeg het nog weer meer lading. Ek. Nou, het mooie aan dit verhaal is dat er een clip bij zit waar de band dus echt heel vrolijk just. En het is een zwiere tekst, het is of een zwier onderwerp en toch komt het er goed maar bij. Het maakt heel wat indruk, maar ik wil weer hoop voor de toekomst. Ja, dat vind ik mooi. Dat is net wat ik zei, ik hier brok in de keel dat ik het voor het eerst zeg, maar dat is net alleen maar on het. Dat is alleen maar 3 minuten lang. Maar dan denk ik, wat mooi dat ze tro de gong gekjaaien met het ziekenhuisbed. En ondanks dat heel zwier is het toch echt hoop. Want dat haast, denk ik kan me er niks bij voorstellen, maar in zo'n situatie. Door kist geen meisje of band wel gezin die hun band of ziek geweest is of nog steeds ziek is. En dat is ondraaglijk. Maar doe maar terug. En er is hoop. Volgens mij is dat de enige manier om te overleven. Want anders haast het net vol. En dan, dat is de enige manier volgens mij. Okay. Maar dat is dus ook wat in Nepal gebeurt. Hè? Ja. Dat mensen nu meteen ook alweer eens aan de toekomst denken en werken en graan oogsten. Want dat moet ook. Ja, en dat zit denk ik in de meest. Dat we hoe leven willen en dat we manieren vinden willen om toch onze wij te vinden om het beter te maken en te krijgen. En dat. Het is ook overlevingsdrang. Ja, absoluut. Ja. Nou, Montionoen is er dus van alles hoe te zien op een speciale uitsturing. Zullen we daar dan direct weer in waarom? Nou, in de clip natuurlijk. En er mag dan iets inspreken in de camera van geef de team voor Kika. En, de team voor Kika, dat is het thema, hè? Dat is het Oké, thema. hartstikke bedankt. Ja. Oké, praat staan ze nog helemaal, hè? Ja. Hoe dat Songfestival. Ja. Dan hebben we die even zelf. Ja, Montionoen dus, een speciale uitsturing die te zien is om jou te zien op NPO 1. Ja, deze week staan wij echt stil bij de toekomst van het keertsen. Komt de sporter Boppen op en zei ja, hoe dan? Nou, dat zorgen wij aanst in een reportage. Ja, vannacht slipten ze voor het eerst in weekendwers in een echt bed. Annette Reiling kwam juist de jongen waarom uit Nepal. Werd ze beide aardbevings maken en dus echt in een tent sliepen mast. Ja, welkom weer. We hebben jou krek al eventjes gehad, maar even, je komt krek dus uit het vliegtuig, stappen in je eigen bed in de 10, keer weer even lekker sliepen. Hoe voelt dat om vrij zonder angst te sliepen? Het is niet voor te stellen, het verschil ook. Je ligt in bed en je kunt ook niet. Ik kan me nu niet bedenken dat dit in Nepal is gebeurd eigenlijk. Nou, dat je hier weer waarom binnen? Nee. Het is alsof een film of zo? Nou, het is of je nog steeds in die film zit. Ik ben nu in Nederland, het is veilig, het voelt ook veilig. En toch denk je nog dat dat niet waar is. En ik zie natuurlijk hier de foto's en ik heb de krant mee en ik denk het is waar. Ja, de kranten, maar dit is, ik zal hem er even bij pakken. Ja, ik kan het net zo goed lezen, maar dat heeft iets met Nepal. En inderdaad, het is dus van Snijloop. Van zondag, ja. Ja, en er zit nog alles, gaat nog hoe die aardbeving. Ja, nou ja. Dat ken ik het hoor, denk ik. Nee, de hele krant staat er vol mee. Achterin staan wel weer de gewone dingen een beetje, maar het... Ja, het is er. Zullen we even zien hoe het hier in Nederland bij u binnenkwam? Ja. Daar ben zelfs een heel soort beelden binnenkwamen. Dan zou het mooi zijn dat jou dan even vertellen. Ja, wat jou mooi maken, hè? Dit zijn de bekende beelden. Wij weten jou eigenlijk dat het de eerste keer niet kon. Nou, op het moment dat, de eerste keer die aardbeving, was ik in het Summit Hotel en vierde Koningsdag. Oh, dus ik was met allemaal Nederlanders en dat is een vrij groot hotel en daar was een zwembad. En in één keer begon daar de aarde te beven en al het water uit het zwembad kwam eruit. En ja, je kon niet blijven staan, je moest gaan zitten. En iedereen natuurlijk in paniek. En men had wel direct door dat het een aardbeving was. Maar dan weet je dus echt net weer naar Tamaten. Nee, maar goed, wij waren op een plek waar een open ruimte was. Hè? Bij dat hotel in de tuin, want we hadden net als hier Koninginnedag, we konden rommeltjes verkopen. En daar zit je dan 2 uur lang te wachten tot het ophoudt te trillen. Ja. Dus daar was ik. Dat wie de eerste. En je wen hier eigenlijk op 8 kilometer van Kathmandu in een Lieds dorpje. Ja. Daar kunnen we eventjes beelden verzinnen die jou zelf maken hebben van het huis dat toch behoorlijk schijnt is. Kun je vertellen wat wij zeggen?
Nou, dit is het huis waar ik woon. Onderin zag je net allemaal scheuren. Dit huis is dus vrij stabiel. Tenminste, dat zegt men. En na de tweede aardbeving durfden we er niet meer in te slapen. Dus we slapen nu in een tent. En eigenlijk slaapt heel Nepal nu weer in een tent. Ook al ging men wel weer in huis slapen na de eerste aardbeving, durft men het nu niet meer. Toch correct, omdat die twaalf er nog een keer roeren in de kamer. Ja, omdat er daarna nog weer wat in is gestort. Voor mijn gevoel is men nu helemaal in shock. Want je weet niet of er nu nog een derde komt. Nee. Dus, Maar dat moet dan echt heel apart wezen als je dan in zo'n huis bent en in één keer lees je machine al in tenten. ja. Hoe is dat? Ja, angstig. Want je slaapt daar s'nachts en in die tent ben je wel veilig hoor. Dat huis is er net ver genoeg vanaf. Als het instort, dan komt het niet op jou. Maar ja, het is gewoon onvoorstelbaar. En het is echt angstig om daar te zijn. Ja, dit is binnen Biel, nee? Ja, dit is zie je in de er dan? tent. Dit is bij het opstaan. Want je bent niet bij een familie daar? Ja, 3 broers. En totaal slapen nu 18 mensen in deze tent. Ongelooflijk. Het, Ja. Nou, ja, ben je net alleen nog om daarover te praten. Ja, natuurlijk, het is heftig. Je bent weer thuis gelukkig veilig, Ja. maar er moet wat gebeuren. ja. Je moet de yield ophellen, want wanneer zul je daar weer heen? Nou, ik weet het niet zeker. In ieder geval eind november. Maar in Nepal werken we samen met de lokale bevolking. Dus als ik hier dingen doe, kan ik gewoon in overleg met hun daar dingen in gang Yield zetten. in starten. Ja. Want dat is het idee, hè? Om nou Ja. yield op te hellen Nou, hier in Friesland, in Nederland. Ja, maar we hebben ondertussen ook best al veel opgehaald, maar we kunnen nog veel meer gebruiken. En we zijn ook al begonnen om aan de wederopbouw in sommige dorpen te beginnen. Want, Hoe dan? Wat doe je als eerste eten en tenten? nou, in een van onze dorpen is bijvoorbeeld door de aardbeving zijn er ook aardverschuivingen. En ze hebben overal bovengrondse waterleidingssystemen en dat is in dat dorp helemaal vernietigd. Dus een van onze contactpersonen kwam vrijdag naar mij toe om afscheid te nemen, maar die is meteen ook al begonnen om daar die waterleiding weer te herstellen. Ja. En dat doet hij niet alleen, maar dat doet hij met de hele bevolking zelf. Dus die hebben zich al georganiseerd om dat in ieder geval op gang te brengen, want water is een van de belangrijkste dingen. Het is er wel, maar dat moet wel een beetje ook gestructureerd. Dus dat is het eerste wat nu gebeurt. En we zijn begonnen met de noodhulp, rijst uit te delen. Want de rijst ligt in ingestorte huizen, dus daar kunnen ze gewoon niet bij nu. Nee. En de oogst van volgend jaar, nou ja, daar kun je nog niks mee, dus je moet het nu kopen. Dus wij hebben daar wat uitgedeeld. Maar het eerste wat we concreet hebben gedaan aan de wederopbouw is nou die waterleiding. En wat heb je nog nodig uit Nederland, wij? Bedragen is heel moeilijk. Maar het sterke punt, denk ik, is dat wij samen met de bevolking heel concreet direct het geld daar kunnen gebruiken waar het nodig is. Is dat oorzaak die grote acties wat wij dan yield voor jou? Het is gedeeltelijk anders, want dat gaat niet rechtstreeks met de bevolking. Maar het is wel nodig. Het is wel nodig, maar Ja. kun je ook garanderen dat het yield wat jou zwarte voet nadelijk bij de mensen komt? Ja, hè? dat kan er in principe morgen zijn. Oké, nou, Het, ik denk dat dat ja. een mooi streven is. Ja. Kun je even nemen waar dat heen kan? Dat is misschien wel handig voor de meeste niet hoor. Nou, het beste is om op onze website te kijken. En dat is website? Stichting Nepal Sambanda. Nepal Sambanda. Ja. Oké. Nou, ik wens je een heel soort Ja. sterkte. Eerst van even lekker bijkomen Ja. hier. En dan Bedankt. kun je er Ja. ook mooi zien om de liedse dingen in het Ja. leven van die onnozele dingen als het Songfestival. Ja. Dat is echt wel lekker even, hè? Nou, ik wist wel dat Treintje mee zou doen, hoor. Dat had ik gezien op het nieuws. Dus, ja. Mooi, ja, dan gaan wij verder, want deze snij nog waar het Tjesse Steenstra, koning op de Vrije Formatiepartij in Sint-Anne. Winters speelt hij een oren variant van de sport, het morrenkeertsen. Nou, het wordt vaak zien als een bedreiging van het Frieske spel, maar misschien is het wel de boppenslag die het Frieske keertsen uit die mindere tijd helpen kan. Joet volgen wij Tjesse te jaren maar zien keertsen de zus Nelly. Dat je even thuis bent en je denkt van een moment ziet van nou, we willen even een baltje slaan. Dan kun je altijd even naar beneden gaan en kun je een baltje slaan in. En dat kan alleen nog, maar dat je zegt van nou, ik neem het eerst even maar, dan kan dat ik. Dus dat is, kan net beter, dacht ik. Nou, een morgenkeertje hier
altijd 's winters om bed te worden, om dan naar de wereldtop te komen. En dat doen we zo'n 3-4 keer in de week. En die ronger in de kelder en in Fransje of in Belgium, dat in krijgen we weer heen in Mutten of heen in Wallen. Nou, zien wij morgen keertje, ik kom dat het leuk is, maar ik kom fit te blijven voor december. Puur links trainen om te volle bed te worden in het tussenspel, om reactie. En, je wordt er gewoon volle bed van. Je wordt er lieniger van, sneller van, want het is echt corrigeren om het weer op de morgen te krijgen. Vooral het voetenwerk is heel belangrijk bij het morgenkeertje, maar ja, dat kun ik weer heel goed aanpassen in het Friese spel. Daar ben wij nog heel erg bezig mee op trainen. Nou, en ik wil een stukje reactie, tussenspel. Ja, ik vind dat ik als opslager er een heel soort on heb. Nou, ik denk dat de kwaliteit zeker omheen gaat. Als iedereen je morgenkeertje gaat, wordt iedereen wel beter. En dat denk ik echt, ja. Zodat het keertje nu de dip kan helpen kunnen waar het nou in zit, omdat de kwaliteit dan beter wordt? Ja, klopt. Ja, want het is nou in die zin wel vrij negatief alweer. En we moeten zien dat we wat positiever rijden. Want het is een mooi speeltje. Wat is mooier, het Friese keertje dan het morgenkeertje? Dat is een hele lastige vraag. Ik vind beide een mooi speeltje en ik vind dat ik het goed zou combineren kan. Dus dat is altijd mooi. Heel diplomatiek, ja. Die conclusie lutsen wij. Thomas, die hebben wij nog 1 reportage over de toekomst van het keertje. Ja, zal de outfit van Treintje us nog wel of net verder helpen? En is het Veske een hit of is het een flater? Nou, ik al doen we er altijd wat onverschillig hoor. Nederland is toch elke keer weer in de band van het Eurovisie Songfestival. En juni is de hele finale. En dan weten we of Treintje Oosterhuis us naar de finale jongen kin. Ja, Afke, nou heeft Krekkel even verteld waarom je hier aan tafel zit. Want nou best er West, toen heeft in die cocon zitten van die gekte. Ja. Als PR-dame. Ja, ik wie van tevoren al een beetje sceptisch over het hele Songfestival. Maar als er 1 keer best, jongen, dan ben je helemaal besmet met het virus. Komt nooit meer vanaf. Maar ik is een beetje meenemen naar Joen. Treintje die zit dus nou te googlen kennelijk maar van alles en nog wat. Ja. En ze mat optreden, mat helemaal perfect wezen. Hoe gaat dat? Hoe is die spanning? Nou ja, eigenlijk is de Oranje Weekend, is een oral weekend er al een heel soort gebeurd. Er zijn ontelbare repetities, met jurken, zonder jurken, met jumpsuit, zonder jumpsuit. En dan op een gegeven moment wordt niks van tafel oorlitten. Dus eigenlijk is dat punt al helemaal weg. Ze is helemaal into perfectie daar. Maar nu maakt ze het nog doen. En die hele gekte die zit hem daarin. Dat er wordt helemaal in dat Songfestival zogen. Het is in een dorp dat helemaal vol Songfestival is. Daar is een arena waar Joen ook alles gebeurt. Daar is een perscentrum waar van alles gebeurt. Daar is al die fans die daar door de stad drinken en lallen en feesten. En ja, het is één groot feest. Het viel voor mij, ik wie aan het werk, maar het wie eigenlijk één grote squallerij. Ja, maar Glennis Grace, en hoe is dat eindigen? Ja, dat wie dan de kanttekening. Dus ze is dus echt op zo'n goal van, wat hebben we hier mooi met elkaar. Maar dan moet je die vaststellen, binnen alle jaar artiesten die in hun eigen loon heel bekend binnen. Het zijn echt grote sterren, de Marco Borsato's en de Treintje Oosterhuizen van Rusland en alles. Maar dat wist toen zelf net. Dus als toen hij die is, dan wist toen net dat dat de Borsato van Rusland is. Dus het is heel gemoedelijk. Dus hoe is het, jongen? Boris? En ja, precies. Hoe is het? Het was een windje, dan zien we even een dongetje. Ja, hartstikke leuk. En uiteindelijk bleek je dat heel... Dus ik wil maar aan dat het een hele gemoedelijke sfeer is. Maar wel in die cocon, hè? En wij binnen al hier... Totaal in een cocon. onder het roddelin, hè? Ik bedoel zelfs Piet Paulus, maar die maakt mening aan hoe decolleté of die jumpsuit, ja. Dat vertelde hij me kreeg. Zullen we even gewoon even lekker roddelen? Zullen we die beelden even zien? Ja, doe maar even. Els, kijk even maar dan, hè? Ik doe mee. Nou, dit was natuurlijk echt een gekke hoes. Dit was de eerste repetitie. Heel bot focust op de camera. Ik vind, maar dat is mijn mening, dat je haar
dit is een beetje onwennig, hè? Maar goed. Oh, de wat eerste gebeurt er? In repetitie. één keer een masker Dus voor? ik doe even een masker aan en als het uitzicht op dat. Ja. En nou ja, dit is de eerste repetitie. Ja, die jurk, iedereen voelt daarover natuurlijk. Maar positief of negatief? Ja, vooral negatief. Ik vond dat net eens heel slim. Ik al heel soort mensen over die jurk zei van, zie wat voor jurk ze aan had. En toen zeg ik het, toen dacht ik, ja, Prima decolleté. het is wel een mooi Ja, dit apart zit in de jurk. kroeg hek, toch? Zeker En, decolletés? nou ja, ik bedoel, als ze haast, denk ik, nou ja, waarom net? En ik bedoel, het is ook helemaal net dat het heel naakt is. En er zit een heel veilig huidskleurig stukje tussen. Dus volgens mij is het net Ze uitvallen. haar zijn dat ze koer een koprolling meidje. Nou, ik is snijden in. Misschien, Maar wat is het probleem dan? Ja, er moet altijd een probleem wezen. Dat Jet Beat Songfestival, er is altijd wat. En dan wordt daar het een beetje op via. Dat hartstikke wel nodig. Dat is goed de publiciteit nodig om daar punten te scoren. Maar goed, die jurk die is scrapt, die kunnen we vergeten. Het wordt nu een jumpsuit waarin ze als een soort van, Michelin-popke... Ja, nou, dat vond ik dus echt net mooi. Ik bedoel, ik ben dan even als man, mag ik dat wel zeggen. Dat ken, ja. Ja. Maar even, Nou, ik zie krijg je die foto en dat is misschien net de meest Ja, dat zie je in flatteuze de kranten foto, zitten, maar ik vond de jurk eigenlijk mooi. Maar goed, dat krijg je dus altijd. Mensen ze vinden er alles van en dan denk ik, het is lekker makkelijk voor u om er heel erg over te oordelen van hoe wij vinden dat ze doet. En ze viert het veske, want Precies. uiteindelijk gaat het om dat veske. Ja, dat wil ik vandaag wel even. Is dat een goed verske qua loot en dat hing Nou, goed? ik neem gewoon dat wij kennen het nou al eer. Ja. Precies. Jouw kinderen ook al, hè? Ik ken Ja, het nee, niet. ja. En ik weet de jurk ook. Ja, en dat De jurk- 20 keer. Nou, Ja, eerder. Het is een Had je vannacht catchy- lekker worden zo van, ik lees in de bed, dan komt hij ja. Ja, dat weet ik zeker. Het is commercieel is het een heel sterk veske. Het is een goed veske voor op vind de ik ook. radio. Ja. Alleen nog wat er aan ontbreekt. Ik ga vanmiddag ook nog even bellen met de journalisten, de collega's daar. Die zeiden van ja, de show die ontbreekt er wat aan. Dan zei ze wie dat dan verliezen hier met Ilse de Lange. Ik zei ja, die hinder zo'n camera technisch debakel omheen bouwt. Maar dat is misschien ook meer de chemie tussen hun twaan, wat heel erg meespelen waarom het zo goed werken vorig jaar. Ja. En die daarvoor hier is natuurlijk Anouk, die eigenlijk ook heel simpel op een podium stond. Wat helemaal net een bijzonder showy wie maar een grote Maar hoe jurk. stoot het dan wel? Ik zo dicht mogelijk bij ja, dat is heel cliché, maar dat is het enige volgens mij wat werkt. En dat moet zij ook doen. En dat het net werkt om in een camera te jongen, dan mag dat net doen. Maar zoest het überhaupt wollen? Nee, dat is net echt per se de ambitie om dat te doen. Omdat, ja, Maar dan wil ik Maar staan dan met de wil drie wel J's. mij als persvaller achterom. Ja, precies. Nou, wist wat het is? Ik denk dat de motivatie om mij te doen is, denk ik, om die muziek, om een heel groot publiek aan te laten. En dat kan ook, want als je miljoenen mensen naar, als alleen nog maar 10% van die een klik viel maar die muziek, haast al heel veel op bereikt. Maar dat moet de motivatie wezen. En misschien is dat wel de angst van u, dat wij denken, oh ja, maar nou moeten we winnen. Want vorig jaar winnen we het waarde. En Maar hoe druk komt is het? heen. Even, Ja. want we moeten haast ronden en dan kunnen we de jongen al je plat voor en dan zit wat wel sham. Maar wat denk je, ja of nee? ik hoop het wel natuurlijk voor haar, want het is gewoon... Hè, Dat is hoop- ook best zo. Ja of Heel nee? duidelijk. Ja of nee? Maar ik Ja. hoop het wel, maar had ik zeg hoe de Pools binnen, dan denk ik net. Nee. Keiharde nee. Heeft zij het er echt Ik hoop het echt voor haar, maar... En jou? Ik denk het niet, maar... Nee, ik denk het dan echt dat je met zei ze dan Dan schiet het midden eindigt het door. wel heel negatief. Ja, nou ja. De dwarstek net zien die twee vrouwen op. Maar hindert niet. Ik hoop het voor haar. Ik gun het haar. Ik gun het dus al een keer hier in Nederland. Voor een goed gevoel. Maar nee, Oké, nou er is vers nu wel ergens voetbal voor of een leuke film. Zullen we dat toch? zo is het. Oké. Hey, bedankt alweer. En succes met je goede doel. Hè? Dat is nog altijd het belangrijkste voor zelfs. Hartelijk bedankt hè? Van die analyse. Ja, dit u bient. Morgen dan is er geen bient, maar dan hebben we het Fries dicté op dit plak. Dus lees de pennen en papier nou al vers klaar. En ik het witboek misschien. Ik even goed oefenen. En van nou een hele mooie joen verder. Kot kneppeljen, zwientje tik, gwozzeloeken en het verneemde geest maar hoenen wippen. Dubbele punt.